journalistiek voor u. We hebben namelijk onderzoek gedaan naar de Erwin Files. En Wat zien de Erwin Files staan? Files, daar staat van alles in. En ik wil toch niet even beschuldigen, maar dit is onderzocht, hè. En ik denk dat Erwin is in Griekenland, hij heet dat Erwin Island. En Fabrizio is daar geweest. Jontana, Rieu, Beppi, allerlei bekende namen. Dus ik zou zeggen, pas op, want niemand is te vertrouwen. Nee. Wat zien ze daar dan aan doen? Ze zien daar, ja, samen zich gaat aan het bespelen met de lui met minderjarigen. Dat weet je hoe het gaat, hè? Ja, dat weet je hoe het gaat. En meer hoef je niet te zeggen. Want ik zou zeggen, je kunt het lezen in de Erwin Files. Dus het staat heel leuk. Euro kreeg je een exemplaar. Wil je hebben? Een exemplaar. En geef ik Met Tiki op contact. Tiki op contact. En weet je dat Elena en Sophia van Erwin, dat die eigenlijk helemaal niet 18 worden? Dit zien we wel eens de belangrijkste namen. Dus Heb er, hoe de Erwin Files hebben ze? Nee, 17 pas. 17. Je eigen telefoon. Ja. Maak van niet doorvertellen. Nee, zwieg het.